slaap je ook niet. Het is al tegen de ochtend. Denk je aan Piet? Het stort niet overal, Sil. Tenminste. Het doet veel verkeerd in zijn leven. Het lijkt soms of je je eigen vijand bent. Weg in de schoenenbark. Hm? Is mij de bruine weer? Dan waarschuw ik de anderen. Maar Sil dan? Ons is te traag. Ik heb Aap Rosa, jij hebt de hengst. Je bent doornat. Hier, neem een joppen. Ja, opschieten hoor, opschieten. Ja. Was dat Jelle, vader? Hé, ga jij nou maar slapen. Wat was dat? Lijkt wel een mietbrenger. Zou je nou wel gaan, Sil? Maak jij nou maar brood. Kan Jelle nou niet eens alleen? Schiet op. Lopke. Help eens even. Kom eraan. Is Jelle al terug, vader? Nee, sst. Famke, niks tegen je moeder vertellen. Nee, natuurlijk niet. Kom eraan. Weet jij waar Jelle is? Jelle, die is al weg. Maar niet op het Horst. En heeft niet in het Sloekot geslapen. Met dat jong weet je nooit. Hier is brood. Het is voor jou en voor Jelle. Sil. Wat nou? Niks. Ga nou maar gauw. Sil? Wees voorzichtig. Thank you.
dat wel. Huishouds, kom! Hé, hey, Sil en Ger. Je bent laat, Sil. En zonder kar. Hebben jullie jou gezien? Je hebt toch de boodschap gebracht? Ik kan niet weten. Vraag of je hem gezien hebt. We kunnen niks doen, hè, zolang het app is. Nee. Zeg, wat is er met Sil? Nou, weet ik niet. Waarom zetten ze geen sloep uit? Die slaat toch immers de barsten, man. Die komt nooit meer los. Ah, als ze nou eens een sloep aan lijf proberen uit te zetten. Houd toch eens moe als je er niks van weet. Dies. Huh? Heb jij Jelle gezien? Nee. Die zal naar Midsland zijn om daar het volk te waarschuwen. Ja, dat zal wel. Voorlopig kunnen we hier toch niks doen. Het is goed dat hij de zwarte van Gert heeft genomen. Oh. Zei Gert dat? Ja. Ja. Grauwe wordt al een dagje ouder. Het loopt slecht af daar. Kijk maar. Dat je niks kan doen. We zijn vermoeid om die reddingsboot uit de schuur te halen. We hebben een schuur vlak bij het strand en we gebruiken hem niet. Hij heeft gelijk. Goed dan, haal die reddingsboot. Dan ga erin. Binnen 5 minuten ben je verzopen. Wat doen we, Sil? Wachten. En kijken hoe die lui verzuipen, zeker. Het is mijn Jelle. Kom op, Jelle. Kom op. Volg me, jongen. Eén horst die zo zwemt als mijn zwarte. En er is maar één jongen die dat durft. Dat is mijn Jelle. God, laat hem het halen, alsjeblieft. Hold it! Hold it!
helpen! Laten we hopen dat hij leeft. Vooruit. Vooruit. Sil, zo niet. Ik wil hem zelf thuis brengen, Ties. Spannen jullie straks een lijn. Dat die mensen zich redden. Kom. Ja, leef ze leven niet, niet voor niks. Trots wezen op die jongen, ja. Oneindig trots. Niemand heeft het gedurfd. Alleen hij. Alleen hij is het gedurfd. Jelle. Hij. We hebben hem toegejuicht, Jaak. Met z'n allen. Hij stond boven op de reling. En toen kwam die golf. Die rotgolf. Stil toch. Stil toch. Ik had hem nog zo graag. Een poesje bij. Dochtervader. Ik hou van je. Ik weet het, Frank. Ik weet het. Het is mijn
mijn schuld, Famke. Nee. Jelle heeft zijn leven gewaagd om mensen te redden. Dat wat jij altijd deed. En wat er gisteren gebeurd is, het heeft er niks mee te maken. Beloof me. Geloof me. Hoe zal ik dood kunnen vergeten, Famke? Je hoeft het niet te vergeten. Als je me maar gelooft. Wat moeten zeggen, Ties? Hij begrijpt het wel. Hij begrijpt het. Zo, Zil. Ik kwam eens kijken hoe het met je ging. Daar doe je goed aan, dominee. De juk ook al zwart? Ja. Trouw om de doden, dominee. Daar hou ik me aan. Ik had graag wat klaprozen. En korenbloemen gevonden voor hem. Jelle was er erg op gesteld. Maar het is wat vroeg om deze tijd van het jaar. Nou, de vrouw zou wel koffie hebben, dominee. Kom even binnen. Nee, Zil, wacht eens. Ik wou graag eens alleen met je praten. Zullen we samen een eentje gaan lopen? Een mens kan gauw oud worden, dominee. Maar daar ben jij nog niet aan toe, Zil. Ik was blij dat je zondag weer in de kerk was. En ik was blij, dominee, dat je gekomen bent met het opdragen van Jelle. Maar dat spreekt toch vanzelf, Zil.
Nee, dat spreekt niet vanzelf, dominee. Die jongens hebben nooit een poot in de kerk gezet. Nou, de Heer zal hen wel vergeven, maar mij niet. God is vergeving, ziel. Ja. Zo kan je er allemaal wel over denken, dominee. Maar een mens komt daar zo makkelijk niet af. Dat heeft nog wel even wat anders nodig. Kijk, ziel. Ik ben niet van dit eiland. Dat weet je. Toen ik hier pas beroepen was, toen dacht ik... ik zal dat koppige volk wel klein krijgen. Er wordt er veel gejut. Er is er veel bijgeloof. Er wordt gestroopt. Er wordt er vrij omgegaan tussen de jongens en de famkes. Ratten worden 2 keer verkocht. Er moet een end aan komen. En daar ging ik dan wel even voor zorgen. En toen... toen kwam ook nog ene ziel van Pijt. En die eiste dat ik een vreemd kind wat bij een andere kerk hoorde zou dopen. Nee, zei de dominee. Ja, zei ziel. Het was hart tegen hart. Ik had gelijk volgens de letter. Maar ik was jong. En dan sta je op je gelijk. En daardoor krijg je ongelijk. Begrijp ik niet. Gelijk is gelijk. Wat wil je dan dat ik doe? Alsof er niets gebeurd is. Jelle vergeten. Dat nooit, Sil. Dominee weet niet eens hoe het gebeurd is. Door mij is Jelle het huis uitgegaan. Door mij, dominee. Ik wilde niet dat hij... dat hij met Lopke... ik wilde met Maam van Gert. Om een centen. En die nacht heb ik hem erop betrapt dat hij Lopke wilde. Maar ik denk maar, als dat allemaal niet gebeurd was, dan leefde hij alle nog. Stel dat er nou eens geen ruzie was geweest. Nee, wacht even. Stel dat jij en Jelle zonder ruzie naar het strand waren gegaan. En dan moet je eerlijk antwoorden, ziel. Zou die dan geprobeerd hebben die lijn over te brengen of niet? Dan had ik het hem verboden. Waarom? Maar het was eb. Het water viel nog. Ties en ik hebben van alles bedacht. Wachten, heb ik gezegd. Wachten. Als je niet wacht op de vloed, dan is dat zelfmoord. Zelfmoord, ja. Dat is het waar je Jelle van wilt beschuldigen. Het is mijn schuld, dominee. Ik heb Jelle de dood ingejaagd. Toen jij Lopke redde, had het je je leven kunnen kosten, niet waar, ziel? Dat denk je op zo'n moment niet aan. Juist. Maar Jelle wel. Jelle heeft wel gedacht, hè. Jelle heeft gedacht, ik heb ruzie met mijn vader. Laat het me mijn leven maar kosten. Gun je zoon in godsnaam. En ik vraag het je in godsnaam, ziel. Gun je zoon de eer van een grote daad. Of krijgen we weer ruzie? Je hebt gelijk. Bedankt. Jij bedankt. Waarom? Voor het gelijk. Moet je nou echt geen koffie? Wat is er nou? Ben je ziek? Nee, ik lig hier voor mijn lol in bed. Wat heb je dan? Ach, weet ik veel. Koud mijn maag of de pip. Wat kan het me schelen? Hé, hey, zal ik een kopje thee voor je maken? Nee, ik wil niks. Dan komt het toch allemaal weer uit. Nou, als je daar niks wil, dan ga ik maar weer, hè? Je doet maar wat je niet laten kunt. Maar is er dan wat? Is er wat? Dat is geen heiligheid ben je toch met die onschuldige ogen van je. Eén ding weet ik zeker, ik ga nooit van zijn leven naar Zweden, want een rotvol... Geef me de poos aan. Ik moet weer. Gaat het? Wat lucht op. Hey, ik ga morgen naar Weest. Ga je mee? Nee. Oh. Ga je over de dijk of ga je over de weg?
Ik ging altijd over de weg heen en over de dijk terug. Dan kom je langs de eendenkooien. Daar heeft hij me voor het eerst gepakt. Ze waren op de wadden, waren ze aan het bottrappen. Toen ineens en ik maar hol. Maar ja, toen haalde hij me in. Ja, ik liet me natuurlijk inhalen. En later heeft ene Sils Lopke van Zweden mij weer ingehaald. Dat is niet waar, man. Er is echt nooit iets tussen Jelle en mij geweest. Nee, leer mij Jelle kennen. Onder één dak. Waarom stond hij dan die ochtend hier druipnat om de zwarte te halen? Was jullie horst niet goed genoeg? Vermoord heb je hem. Eerst aanhalen en dan afstoten, dat maakt toch iedere vent gek? En dat heb jij gedaan. Hoe durf je hier eigenlijk nog te komen, vuilo, rotmeid? Dat vind ik niet leuk, man. Dat neem je terug. Rotmeid! Doe het maar! Ik wil best dood! Ik wil toch niet meer leven! Ga je naartoe? Even een kopje thee voor je halen. Kom wel. Hier suiker? Nou, bij mijn part stop je de vergif in. Nou, theeschepjes dan, hè? Ja. Jelle is dood. Ik had best een kind van hem gewild. Hier. Jelle was zo lief, Lopke. Hij was zo lief. En soms hebben we zo gelachen en ruzie wanneer hij met andere vampjes. Maar ik was het, dat weet ik zeker. Van mij hield hij. Heeft hij dat nooit tegen je gezegd? Ja. Wat? Wat zei hij dan? Nou, dat hij... Ik hou van Maan. Zei hij dat? Ja, zei hij. Je vindt het toch niet erg? Nee. Wil je af en toe weer eens bij me aankomen? Ja hoor. Dan kunnen we weer eens lachen. Misschien ga ik morgen toch met je mee. Ik kom naar je toe. Goed, tot morgen dan. Dag. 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 Zo. Hé, mam! Waar ga jij naartoe? Met Lopke mee naar West boodschappen doen. Komt niks van in, je blijft hier. Ja, maar ik heb het aan Lopke beloofd. Je kan wel meer beloven, er wordt nou gemolken. Hier komen! Hé, toe nou, pa. Waarom nou niet? Anders bent u nooit zo streng. Dat kan wel wezen, maar je gaat nou in je werk. Neem jij Betsy mee. Ik moet eens met je praten. Nou, wat is er dan? Er wordt gepraat in de buurtschap. Maar ik mag het niet horen, want als ik eraan kom bij zo'n troepje roddelaars, dan beginnen ze ineens over het weer te praten. Dus gaat dat geroddel over mij? Of over jou soms? Ik weet van niks en ik heb niks gemerkt ook. Dat ziek zijn en misselijk zijn van jou de laatste tijd bevalt mij helemaal niet. Of roddelen ze het daarover? Moet ik soms gaan denken dat iemand jou, dat jij de familie tot schande hebt gemaakt? Nou? En als het nou wel zo was, wat dan nog? Is het dan zo? Ik weet het niet. Maar ik voel me de laatste tijd vaak zo misselijk en ze zeggen wel eens, nou ja, misschien is het wel zo. Wie? Wie is het? Ik voel me niet lekker. Het is niet van Sils Jelle.
Ja, natuurlijk is het van Jelle. Altijd liep hij om je heen te draaien en je schijnt het nog leuk te vinden ook. Maar als het van Jelle is, dan... Maar Jelle is... Hoe moet dat nou? Wanneer was het? Wanneer is het gebeurd? Vader, wat doet het er allemaal nog toe van wie dat kind is? Het is mijn kind. En bemoei je er alsjeblieft niet mee. Je bent er niet bij bemoeien. Wat denk je dat er gebeurt als iedereen het te weten komt? Hou op en laat me met rust. Laat me met rust allemaal. Nou, kom. Ga er maar op. We vinden wel iets. Maar met het roevigers ben ik nog niet klaar. Kippensoep voor Sijke. Ik ben toch niet jarig? Wie ziek is, is elke dag een beetje jarig. Wat ziek? Ik ziek? Menslief. Dat daar, Gonne, die heb gisteren de dokter laten komen. En de dominee, die is geloof ik een beetje verkikkerd op me. Die loopt me mijn deur plat. Alsjeblieft. Dankjewel. Nemen jullie ook wat? Ik heb zat en het is je van harte gegund. Nou, eet jij nou maar lekker op, hoor. Jaak, die heeft die soep speciaal voor jou gekocht. Oh, nee. Nee, dan eet ik ook niet. Ik heb al die jaren alleen moeten eten. En ik heb altijd een bord en een lepel voor ons klaargezet. Voor Jort en voor mij. En nou ik eindelijk naar hem toe kan... dan moeten jullie me niet alleen laten eten. Nou, zullen we dan maar, Jaak? Ja. Ik lust het wel. Ik weet wat erin zit. Goed, ja. Lekker. Goed van zouten. Precies goed. Wanneer komt Wietse thuis, Jaak? Ik weet het niet. Ik heb Anders buren een boodschap meegegeven voor de rederij. Maar ja, Amerika is ver. Wat nou ver? Niks ver. Paal 20, dat is ver. Daar ben ik er geen 50 jaar geweest. Maar Amerika. Dat is genoeg. Ze haalt alles door elkaar. Wat denk je? Ze wil niet meer. Dat is het. Ik ben zo bang dat Jort me niet herkennen zal. Het is zo lang geleden. 50 jaar, dat is een lange tijd. Ben ik erg veranderd, Jaak? Wel, nee. En Jort is toch ook een dag jouwer geworden? Ja. Ja, dat is waar. Dat is waar. Ik heb gehoord dat Sil weer naar de kerk gaat. Dat is goed, Famke. Dat is erg goed. Doe hem de groeten van me. Zeg maar tegen hem... De groeten van Sijke. En ze gaat op reis en ze zal de groeten doen aan Jelle. Waarom ga je eigenlijk niet mee, Gonne? Jij naar jouw Jaring en ik naar mijn Jort. Alleen is toch ook maar alleen? Alleen jammer dat ik tegenwoordig zo moe ben. Zo verschrikkelijk moe. Ze zeggen dat het daar zo over gaat. Ineens over. Ik heb in de kast nog een snork op staan. Als Sil die... Dat komt toch wel, Sijke. Dat heb toch geen haast. Het huisje? Dat is voor de diakonie. Ja, dat is waar. Ik kan nog wel wachten. Dat is goed. Het is goed zo. Hm.
Ze heeft het beter gehad dan ik, Jaak. Mijn jaring verdronk toen ik de bruid was. Na die reis zouden wij trouwen. Ik bid God dat Wietse terugkomt en dat hij nooit meer weggaat. Mag je gerust weten. Een man die de zee koos, die geneest nooit meer. Dat is lot van ons eiland, Famke. De zee vreet ons en die voedt ons. In ieder van onze feinten zit een halve boer en een halve zeeman. We moeten ermee leven. En we moeten ermee sterven. Er staan een kilo groene zeep, 2 pak zonlicht, 1 kilo koffieklonten, soda, zout, thee en 2 pak koffie, 1 zakje blauw en 2 ons half dikke vermicelli. Alles niks? Nee. Moet je vader geen tabak? Oh ja, natuurlijk. Zo, dan kan hij voorlopig vooruit, hè? Hebben we nog geen vrije? Nou zeg, toen ik zo oud was als jij, toen was ik mijn verwachting voor mijn tweede. Ja, het was wel een, maar ja, een ongeluk leggen in een klein hoekje. En ach, zolang de ware Jacob er niet is. Hoeveel is ze bij elkaar? 2,72 gulden. Ja, het moet voor jou ook een hele slag geweest zijn, Famke. Oh ja, griesmeel ben ik nog vergeten. Griesmeel? 1,5 pond? Ja, 1 pondje maar. Die Jelle mag dan een beetje een raar geweest zijn, maar... Dat ben de wilde haren, zeg ik altijd. En ach, daar hebben jullie op oost. Wordt toch ook niet zo nauw gekeken, hè? 1 pond. Is u terug van het werk, trouwens? Ja, dat zal wel gaan. Dat is 3,20 gulden. Kijk eens aan, met 1 en 8 dubbeltjes. Gaat het zo? Ja, hoor. Mijn zoon moet over 1 uur met de kar naar Striep, dus als je even kan wachten. Ik loop liever en ik hou niet van praten. Goedemiddag. Ze houdt niet van praten. Ze loopt liever. Kak me dan. Was je naar West? Ja. Met de eerste grasboot er zeker? Ja. Ik herkende je meteen. Ik kan het niet geloven. Dag, Lopke. Dag. Je bent niks veranderd. Nee? Nee. De buurtschipper heeft me alles verteld over Jelle. Hoe is het met vader en moeder? Goed. Vader gaat weer naar de kerk. Dat is goed van hem. Zeg, bedankt voor je 2 brieven. Ik heb er daarna nog wel 10 geschreven. Oh ja, die heb ik nooit ontvangen. Ik heb ze ook nooit weggestuurd. Dat is een mooi schip waar je op voert. Een rotschip, dat was het. Voor we gingen moesten we al de naden opvullen met zaagsel. Maar dat hielp geen barst. We zijn ook een paar keer in Zweden geweest. Maar toen sloeg die brik lek en we moesten de haven binnen. En daar kwam je brief. Jouw brief, waarin stond dat ik moest thuiskomen. En zeggen dat het me speet. Nou, spijt dat ik zomaar weggelopen was, dat had ik wel. Maar om nou de rest van mijn leven aan wal door te brengen, dat kun je van een zeeman niet verlangen. De rest van je leven? Maar dat stond er helemaal niet in. Oh nee. Ik heb hem wel 10 keer doorgelezen. Hier, lees. U moet schrijven dat u spijt hebt en dan moet u weer thuiskomen. Ja, je wist toch immers dat ik altijd al naar zee wou? Ja, dat wist ik. Maar nu ben ik toch hier? Ja. Zeg, en maam, hoe is die eronder? Die zie ik bijna nooit. Het is natuurlijk nu erg druk, hè, zonder Jelle. Mijn vader op halve kracht. Halve kracht? Dat zeggen ze van een stoomboot die de haven binnenloopt. Dat is niks voor vader. Volle kracht vooruit, zo hoort het. Ja. We zullen hem wel weer in beweging krijgen. Oh, wacht. Dat was ik bijna vergeten. Een aardigheidje. Ik heb je eens wat beloofd. En belofte maakt schuld.
goed? Ja. Thomas Omwieten. Waarom? Mijn hals natuurlijk. Omdat ik daar je armen weer omheen voel. Life.